Waaruit zowel bleek wat het was geweest voor het van een dolende ridder werd, als wat het nu was. Het was immers niet meer dan eerlijk dat wanneer de heer van staat wisselde, het paard mee veranderde en een roemruchte, klinkende naam kreeg in overeenstemming met zijn nieuwe rang en bedrijf.